Zijn onze drugswetten te streng? In Nederland is het gebruik van softdrugs zoals wiet en paddo's legaal, maar zijn harddrugs strafbaar. In België is het verboden om eender welke drug te bezitten, kopen of verkopen. Maar vind jij dat alle drugs legaal moeten worden? Ik zeg een nee. Ik denk van wel. Alle drugs. Niet alle drugs. Dus het zou dan rood zijn in dit geval. Ja. Ja, kan wel eens denk je eigen keuze gewoon wat je gebruikt en hoe je daarmee omgaat. Twijfel. Ik zou zeggen, niet alles legaliseren. Alles dus. Nee, eigenlijk niet. Ja, ik gebruik het zelf niet, maar ja, ik vind wel dat mensen zelf daar een keuze in kunnen maken wat ze wel of niet kunnen gebruiken. Een groot aantrekkingspunt van drugs is eigenlijk dat het niet mag. En dat spoort mensen wel aan om te doen. Ik denk half. Ik zou niet alle drugs legaal maken, denk ik. Maar sommige drugs begrijp ik wel dat je dat beter kan bijhouden dan. En vooral met de onderwereld, dat is wel gewoon een goed argument, zeker. Nou, decriminalisatie denk ik is wel een goed idee. Maar ik weet niet of een algemeen... dat het allemaal maar legaal moet, dat de oplossing is. Ik denk dat je dan ook de brug of de stap veel te makkelijk maakt voor jongeren om aan harddrugs te komen. En dat je daardoor misschien juist wel meer in de hand werkt. Misschien wiet, hash, softdrugs, dat het daarin wel legaal kan zijn. Maar ik denk en echt harddrugs, ik denk dat daar alleen maar misbruik van gemaakt kan worden. Cocaïne, dat is heel verslavend en heel slecht. Dus ik denk dat zo'n drugs moet altijd illegaal en verboden zijn. Heroïne en dat soort afgeleiden, die zijn dusdanig schadelijk en denk ik ook maak je dusdanig snel verslaafd dat je daar echt wel mee moet oppassen. Dus niet alle drugs. Ja, nee. Waarom? Dat is een beetje logisch. Want sowieso mensen gaan overdrijven met het drugsgebruik en zo. Het is te zien of het medicinaal is of niet. Maar ik vind wel dat het nog gecontroleerd moet worden. Dus we zijn niet akkoord. Ik denk van niet, omdat dan gaat dat meer problemen veroorzaken en ga je meer verslaafden hebben. Maar dan, alcohol is wel legaal, maar daar zitten er geen positieve dingen achter. Dus dan ben ik zo van, dat moet allemaal illegaal zijn. Het is allemaal een beetje verslavend. Dus we moeten eigenlijk alles beoordelen op dezelfde manier. Ik denk dat heel veel criminele dingen ook niet meer zullen gebeuren dan als je dat legaal maakt, zeker. Er zijn meer opties om je ermee te helpen in plaats van dat je gewoon een beetje aan de kant wordt gezet voor iemand die iets illegaals heeft gedaan. Zo criminaliteit of zelfs mensen van op de straat juist meer gaan komen. Dus ik zou er een beetje tussenin zitten. Zeg softdrugs wel, harddrugs nee. Valt allebei iets voor te zeggen, want het criminele circuit moet er zeker uit. Maar of je het nou moet legaliseren, ik weet niet of dat per se een oplossing is. Nee. Bijvoorbeeld als je paracetamol of antibiotica gaat halen, dat is ook gecontroleerd door een doktersbriefje of zo. Dus als je dat met drugs zou moeten doen, zou dat ook wel aan de ene kant ook wel beter zijn, maar ik weet het niet, het is moeilijk. Alleen ik weet niet of je daar dusdanig bij die harddrugs of je daar dusdanig goed controle over kan krijgen. Net zoals morfine, dus ook in principe een harddruk, wordt gebruikt om pijn te bestrijden. Maar mensen die raken daar verslaafd aan als ze in het ziekenhuis een lang traject hebben gehad. En moeten daardoor ook weer of lichtelijk afbouwen of dat lukt niet en ze zijn verslaafd aan morfine voor een bepaalde tijd. Nou ja, ik woon zelf eigenlijk in Amsterdam, dus ik merk er best wel veel van dat softdrugs legaal is, voornamelijk natuurlijk wiet. Dat gaat niet altijd goed, denk ik. En ik denk ook wel dat het heel veel in Amsterdam, zeker in het centrum van Amsterdam, verpest. Qua toerisme, die toeristen die echt alleen maar komen voor drugs en drank. Dus ik ben het daar wel mee eens dat daar best wel wat mindering in mag in legalisatie. Of in ieder geval minder koffieshops in Amsterdam. Ja, absoluut.